la. Het is la la la. Dan zing ik la la la. Ik ben zo blij, dus zing ik la la la. Ik struin de stad af, op zoek naar een lekker feest. Op de haan die ik altijd al ben geweest. Ik laat me niet meer vangen, maar ben nu zelf op jacht. Dat is de tijd waarop ik heb gewacht. Komt ie weer! Het is la la la, dan zing ik la la la. Kom maar! Ben zo blij, dan zing ik la la la. La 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 dus, hè? Het is la la la, zing ik la la la. Ja, goed zo, ben zo blij, dus zing ik la la la. En ik dacht dat je Kees heette, want ik dacht, ja, daar staat Kees Fazens Rolwagensteeg. Ja, maar je heet anders, hè? Ja, Robert. Ja, Robert. Ja, dat is een tegenvaller. Ja, is dat echt zo? Robert Kees? Ja, is de tweede naam Kees. Oké. Wie heb je meegenomen? Stel de reden eens voor. Op Bas, Jan. Ja. Ja, Meerhof. Ja. Wijd en zijd bekend in Schoonhoven en omgeving. Heel goed. Op ukulele, mondharmonica, gitaar, Fred. De Groot. Hallo Fred. En speciaal met badmuts en accordeon. Dus jongens, opletten, IJsselmannen. Walter Kouwenhoven. Ja. En wat doe je zelf? Ik slaap een trommeltje een beetje. Okay. En nog een kaas. En, okay. Een beetje. En de eerste vraag is natuurlijk, ja, waarom die naam? Ja, en er staat natuurlijk een straatnaam. De Kees Fazens Rolwagensteeg is eigenlijk een van de bekendste stegen in Gouda. En wij hebben onze oefenruimte. En ik heb ook gewoond in Gouda. Fred woont nog steeds in Gouda. En dat is eigenlijk om de hoek bij de Kees Fazens Rolwagensteeg. En het woord gaat dat Ton Manders ooit heeft ondergedoken gezeten in de oorlog in de Kees Fazens Rolwagensteeg. Ik weet niet of je hem kent, de Kees Fazens Rolwagensteeg. Nee, ik ken hem niet. Nou, dat Ton is, wel. Ja, maar dat is echt een prestatie als je daar weet ondergedoken te zitten. Okay. Want de steeg is eigenlijk smaller dan het bord breed is. Nou ja, dat is een beetje moeilijk, maar ja. Voor iedereen uitgenodigd natuurlijk om daar eens te gaan kijken. Dat zou ik zeker doen. Van oorsprong, het heeft te maken dat jullie daar zijn
eigenlijk bij elkaar gekomen? We oefenen daar om de hoek en Fred en ik kennen elkaar daarvan. En Walter liep daar uit de tollen altijd met knikkers te spelen. Die is wat jonger. En zodoende eigenlijk. En we dachten, we gaan samen muziek maken. Ja, en waar kunnen de mensen, of waar zouden ze van jullie moeten kunnen kennen? Hoe zou ik het zeggen? Van de straat. We spelen op straat. We spelen bij de Houtmansplantsoenconcerten in Gouda. Hebben we een aantal malen gespeeld. Maar je kan ons ook in de Krimpende Waard tegenkomen. En ver daarbuiten. En wat is jullie stijl eigenlijk een beetje? Ja. Stijlloos. Stijlloos. Ja, dat mag je wel zeggen. Nou, het is muziek met een knipoog. Altijd Nederlandstalig. En altijd ook in onze moerstaal, dus niet in het Limburgs of in het Fries of in het Drents. Gewoon Nederlands. Dat op zijn Krimpende Waard? Ja, het neigt wel een beetje naar het Rotterdamse. Daar heb ik dan weer een hekel aan. Maar goed, zij vinden dat leuk. Ja, soms misschien weer beter als Utrechts. Dat kan natuurlijk ook, ja, hè? Ja, dat is ook weer waar. Ja. Nee, het zit aan twee kanten. Dus, nou, weet je, ik denk dat het gewoon tijd is. We gaan gewoon naar jullie luisteren. Ja, we hebben bij de intro het al een stukje kunnen horen. Maar nu kunnen we de tent afbreken. Ik hoop het. En wat is het nummer wat jullie nu gaan spelen? Nou, het zou eigenlijk, hadden we aangegeven dat het Als je moest kiezen. Dat is de titel. Maar ja, dat werd wat moeilijker. Konden wat slecht kiezen en bovendien Walter die is wat ziekig. Dus die zei van dat gaan we niet doen. Dus wij hebben de kikker maar uit de hoge hoed gehaald. Okay. Dus dat wordt het. Reuze benieuwd naar de kikker uit de hoge hoed. Succes man, hè? Ik klap echt, ja. Neem nou gewoon een kikker in het riet. Je hoort het beestje kwaken, maar ziet hem verder niet. Je wandelt naar de oever en hoort een korte plons. Die kleine druktemaker heeft het niet zo op ons. Die kleine druktemaker heeft het niet zo op ons. De strontvlieg en de mug zijn voor hem een lekkernij. Vliesvleugelige griezels vormen een spulpartij. Helaas kreeg hij als sluitstuk van moedertje natuur een bil om in te bijten en dat betaalt hij duur. Een bil om in te bijten en dat betaalt hij duur. Eén keer per jaar gemeenschap, daar zit het beest niet mee. Zij zegt je kan mijn rug op en hij doet dan oké. Een voorspel van 2 weken, het is geen maniak. En eenmaal klaargekomen, zuchten ze voldaan kwak. En eenmaal klaargekomen, zuchten ze voldaan kwak. Is niet nodig, want na de eerste wee spuit alle dril naar buiten, als was het diarree. Een trotse groene moeder, een glibberige pa en een paar duizend koters, dat doen wij hen niet na. En een paar duizend koters, dat doen wij hen niet na. Het bruidsbed van de kikker, moeras of moddersloot, is te vaak verontreinigd, dan gaat de kikker dood. En is de strijd gestreden, dan vindt Bagere Hein de rana esculenta aan het eind van zijn Latijn. De rana esculenta aan het eind van zijn Latijn. Dames en heren, dat was het voor vanavond. Hoe leuk kan het zo eindigen en wat een bijzondere onderwerpen hebben we aan tafel gehad. Terugkijken kunt u altijd op www.rtvkrimpendewaard.nl. En heeft u suggesties voor dit programma of wilt u een uitzending bijwonen, u bent van harte welkom. Stuur dan een mailtje naar redactie. @rtvkrimpendewaard.nl. En de eerstvolgende uitzending wordt opgenomen op 21 november. En we sluiten vandaag af met de optreden van de Kees Vaassen Rolwagensteeg met het nummer... Mayonaise. Ja. Van Calvin. Ik hou
hou van vette friet met mayonaise. Vooral als ik mag dansen met Perezze. Zij is mooi en zij is zeer charmant. Dan zit ik niet meer aan de kant. Ziet zij zo'n bakje friet dan wil ze dansen. Met die bak dan in haar hand. Een flinker klotter mayo op de frieten. Oh, ze morst wat op haar jurk. Maar bel Therese, wil jij nog mayonaise? Maar bel Therese, blijf jij dan nog bij mij? Maar bel Therese, wil jij nog mayonaise? Maar bel Therese, blijf jij vannacht bij mij. La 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 la. Ik hou van vette friet met mayonaise. Vooral als ik mag dansen met Therese. Zij is mooi en zij is zeer charmant. Dan zit ik niet meer aan de kant.